Aanstaande zaterdag 27 juni organiseert Stichting Winawang een Taste of Suriname Culture. Waarom? In het kader van de emancipatiemaand van het openbaar lichaam Bonaire is Stichting Winawang gevraagd om namens de Surinamers een leuke activiteit te organiseren, of in ieder geval een activiteit te organiseren in het kader van emancipatie, want we hebben een gezamenlijke geschiedenis. Op zaterdag aanstaande organiseren wij Taste of Suriname Culture. Wat hebben we op die dag? We hebben dansen natuurlijk, want Surinamers houden van dansen. We hebben een bingo. We hebben een workshop Saranantongo. We hebben een leuke fotobooth voor culturele kleding waar je mooie foto's kan maken. We hebben een stukje van onze eigen geschiedenis. We hebben culturele dans. En natuurlijk, niet onbelangrijk, we hebben eten. Veel eten. Verschillende soorten Surinaamse keukens zijn hier gerepresenteerd. Dus kom op tijd. We beginnen om 6 uur. De eerste 75 bezoekers krijgen een gratis snackbox met alleen maar lekkere Surinaamse snacks. Dus nogmaals, kom niet te laat, want anders zijn al die stands uitverkocht. En dan vind je de hond in de pot. Dus daarom kom op tijd.